Ik heb slecht nieuws. Ja, dit wordt een soort slecht nieuwsgesprek, ben ik bang. Want geschiedenis herhaalt zich. Ik heb een blessure aan mijn elleboog. Een slijmbeursontsteking. En ruim een jaar geleden, toen ik dit tiny house aan het bouwen was, had ik precies hetzelfde. En toen heeft de bouw van de tiny house zo'n 2 maanden stilgelegen, omdat ik gewoon niks kon doen met mijn elleboog. Flink opgezet, ontstoken, warm. Ik ben er nu gelukkig eerder bij. Dus ik zit er nu bovenop, figuurlijk dan. Maar ja, het betekent wel dat ik nu even niet ga verbouwen. Maar kun je daar nog wel afleveringen maken voor aan de Franse slag? Nou ja, en daar zit het dingetje. Ja, en het antwoord gaat zijn, even niet dus. Terwijl ik met de verbouwing van het grote huis, van de schuur, ben ik al wel verder gegaan met het maken van de vloer. Sterker nog, de verdiepingsvloer in real time zit er nu in. En ik heb alles opgenomen wat ongeveer gaat over 2 afleveringen. Alleen ik moet alles nog wel editen. En dat editen, ja, dat is niet gratis. In termen van energie dan. Want ik heb vorige week, misschien heb je de aflevering van vorige week gezien. Vorige week was de aflevering over de moestuin. En daar heb ik behoorlijk moeten graven in oud materiaal om daar de totale aflevering van te maken. En dat was dus een aflevering met heel veel montagewerk. En volgens mij was ik ook 2 uur te laat of zo. Normaal zeg ik altijd om 7 uur is de aflevering. Vorige week was de aflevering daar om 9 uur. En dan ga je toch onder druk met die muis de hele tijd ga je die aflevering maken. En het was de volgende dag dat ik wakker werd en dat ik mijn elleboog voelde. En dat de ontsteking kwam opzetten. Nou geloof ik niet dat het sec van het maken van die aflevering kwam. Want ik heb daarvoor dus flink lopen timmeren. Echt flink lopen timmeren op de vloer. De verdiepingsvloer in de schuur. Ik ben daarna ook nog bezig geweest met een slagboormachine met een bijtel. Om enduit van de beton af te krijgen. En dat trillen, dat helpt ook niet. Dus het is alles bij elkaar wat dit nu heeft veroorzaakt. Wat het dus toe leidt dat ik even een paar weken ga overslaan. In ieder geval 2 met het maken van afleveringen. En misschien is het wel grappig om heel even een kijkje te geven, zeg maar, achter de schermen. Van hoe ik normaal werk. Want normaal ben ik dus aan het verbouwen, ben ik aan het werk, neem ik mijn camera mee, ben ik aan het opnemen. En elke vrijdag kijk ik naar welk materiaal ik beschikbaar heb. En vaak zit er dus een aantal weken vertraging tussen het feitelijke werk dat ik heb gedaan en het moment dat de aflevering daar komt. En daar is een reden voor. En dat heeft te maken met de volgorde der dingen. Prioriteiten, hoe je het wil noemen. Want ik ben niet aan het verbouwen om afleveringen te maken. Ik hoop dat dat duidelijk is voor jullie, dat dat niet een hele grote teleurstelling is. Ik ben aan het verbouwen om tot een geweldig huis te komen. En wat ik dus wil voorkomen, is dat ik druk leg op de verbouwing, omdat er een nieuwe aflevering moet komen en ik nog niet het voldoende materiaal heb bijvoorbeeld. Op die manier heb ik het maken van de afleveringen van Aan de Franse Slag en het feitelijke werk zelf ontkoppeld van elkaar. Dus ik kan gewoon mijn verbouwing doen. Ik kan gewoon aan de slag zoals ik zelf wil. Ik neem jullie mee met de camera. Maar het maken van de aflevering zelf, het editen, het monteren, dat legt dus geen druk op het werk zelf. En dat is een beetje wat ik bedoel, de volgorde der dingen.
Ik vind het super gaaf om de afleveringen te maken. Ik vind het super gaaf om jullie alles te kunnen laten zien. En ook van jullie heel veel terug te krijgen. Ik vind het een geweldig excuus dat er een camera staat. Dat ik elke keer kan uitleggen wat ik allemaal aan het doen ben en waarom. Want als ik dat tegen Marloes aanhoud, dan heeft hij na 1 minuut zoiets van... Ja, oké. Wanneer is het klaar? Dus dankjewel dat ik dat zo lekker tegen jullie aan mag houden. En dat jullie ook weer met allemaal advies terugkomen en meedenken. En super gaaf. Maar dat is niet het doel van de verbouwing. Het doel van de verbouwing voor ons is om tot ons droomhuis te komen. Om deze geweldige plek waar we nu wonen voor onszelf nog geweldiger te maken. Maar in de volgorde der dingen is er nog iets anders belangrijker dan de voortgang in de verbouwing. En dat is mijn fysieke gezondheid. Mijn elleboog bijvoorbeeld. Als mijn gezondheid even zegt ho, ja, dan is de verbouwing dus ook even ho. Omdat in de volgorde der dingen mijn gezondheid belangrijker is dan de verbouwing. Nou ja, en nu zegt de gezondheid dus even, ga maar even op de rem staan. Dat ga ik dus ook doen. Dat betekent dat ik even de komende tijd niet ga verbouwen. Dat betekent dus ook dat ik de komende tijd even geen afleveringen ga maken. Ondanks het feit dat ik wel het materiaal klaar heb staan wat ik kan gaan editen om er afleveringen van te maken. Maar het editen kost ook gewoon te veel kruim, energie. Vraagt te veel van de elleboog met al het muiswerk. Nou ja, dat dus. Het slechte nieuws. Maar gaan we er bij de pakken neerzitten? Nee. Waarom zouden we? Want kijk, om even terug te komen bij de volgorde der dingen. Afleveringen maken, verbouwen, fysieke gezondheid. Daarboven zit nog, hoe voel je je eigenlijk? Nou ja, en voor sommige mensen zit geluk en hoe je je voelt zit hier. Voor anderen zit het hier, voor anderen zit het weer op een andere plek. Dus ik weet niet zo goed wat ik aan moet wijzen. Maar geluk en en dat je je goed voelt, dat is weer iets anders dan je fysieke gezondheid. Het helpt natuurlijk wel, hè. Ik bedoel, even laten we eerlijk zijn. Maar om het goede gevoel te voeden, daar heb ik nog genoeg andere manieren voor. Projecten waar ik over na aan het denken ben, creatieve ideeën die overal nergens vandaan komen. Wandelen, de natuur in. Ik zit nu op het dek van het tiny house. Vanmiddag komen er weer nieuwe gasten met een verrassingsweekendje. Dus er is gevraagd of we een flesje champagne willen neerzetten. Ik ga straks weer even lekker fikkie stoken om de hot tub op temperatuur te brengen. Zodat ze lekker een warme hot tub hebben waar ze in kunnen. Nou ja, daar word je ook gewoon blij van natuurlijk. Ja, en voordat die gasten er zijn, kan ik zelf ook nog even lekker op een terrasje zitten. En gewoon filosoferen over leuke dingen. Boeken lezen, dingen uitzoeken. Via YouTube filmpjes voor komende projecten. Nadenken over aan de Franse slag. Hoe ik de afleveringen anders kan doen, leuker kan doen, makkelijker kan maken. En daar zit nog wel een dingetje. Daar heb ik al een vraag aan jullie eigenlijk. Want ik ben altijd aan het nadenken dus over hoe ik de afleveringen anders kan doen, beter kan maken. En ik zou eigenlijk aan jullie willen vragen van, als je nou even voorstelt, even terugdenkt aan een aflevering of afleveringen waarvan je dacht, nou, dat waren nou echt tot nog toe de leukste, de mooiste, de meest waardevolle afleveringen van Aan de Franse Slag. Als je daar nou eens aan denkt, zou je dan in 3 woorden of zo, 3 kernwoorden, trefwoorden, duidelijk kunnen maken aan mij, wat is het dan wat die afleveringen dan voor jou zo leuk maken? Gewoon heel kort in 3 woorden van, ja, wat zijn nou die elementen waarvan je zegt, nou, dat maakt nou een toffe aflevering
voor jou dan, hè? Want dat zal voor iedereen anders zijn. Gewoon omdat ik altijd en nu extra aan nadenken ben over, nou ja, wat ik net zei. Hoe de afleveringen te maken. En dat zou mij helpen om duidelijk te krijgen, nou, wat er in ieder geval niet veranderd moet worden. Wat er vooral in moet blijven, of wat is de kern waar aan de verstandslag voor jou als kijker over gaat. Dat zou ik heel waardevol vinden om dat terug te krijgen. En dan kan ik dat eens even laten processen. Nu dat ik dan hier gedwongen even stil moet zitten. Dus als je dat hieronder in de reacties zou kunnen zetten, zou ik dat echt geweldig vinden. En wat ik nog geweldiger zou vinden, is als je dan toch terugdenkt aan die aflevering waarvan je zegt van, dat was hem. Zou je die aflevering dan kunnen delen op Facebook, Instagram, ik weet niet waar je op zit. Misschien zit je wel in speciale Facebookgroepen over het leven in Frankrijk. En dat je daar dan die aflevering deelt met waarom je dat dan een gave aflevering vindt. Zodat ook meer mensen aan de Franse slag kunnen vinden. Misschien is het niet de beste timing om dat nu te vragen, juist omdat er nu even een week of 2 geen afleveringen zijn. Maar kan geen kwaad. Misschien ga ik het wel vaker vragen. Maar als je dan die aflevering zou kunnen delen, nou, dat zou nog geweldiger zijn, als je begrijpt wat ik bedoel. Om nog wel even terug te komen op de aflevering van vorige week. Want waarschijnlijk kun je hem hier achter mij nog net zien staan, de kas. Ik heb ontzettend veel reacties van jullie gekregen over het vergroenen van mijn vingers. Dankjewel. Ik heb daar niet op kunnen reageren. Ik hoop dat je nu begrijpt waarom. Maar ik heb wel alles kunnen lezen, waardoor ik, ik denk volgend jaar dingen wel weer net een beetje anders ga doen met de kas. En ook met de moestuin trouwens. Dus helemaal top. Ik ga weer even op zoek naar een zak met ijs. Om tegen mijn elleboog aan te houden. En dan, ga ik maar gewoon eens even lekker uitrusten, denk ik. Nou ja, dit was dus even een totaal andere aflevering dan normaal. Veel korter ook, denk ik. En minder techniek. Meer filosofie en wijsheid. Met de volgorde der dingen. Maar ik denk wel dat dat belangrijke dingen zijn. Ook in een verbouwing. Nou, tot zover dus het slecht nieuwsgesprek. De komende 2 weken even geen aan de Franse slag. Ik zou zeggen, kijk eens een oude aflevering terug. Zoek die leukste aflevering op voor jou. Deel hem, zet hieronder wat voor jou die aflevering zo top maakt. Gewoon heel kort, 3 kernwoorden of zo. Pop, pop, pop. Ja, of je checkt het YouTube-kanaal van Marloes. Want volgens mij in de laatste video's van Marloes zie je mij ook in de rond struinen. Ik zal hierboven even een linkje zetten. Is ook een idee, hè? Ja, en dan zeg ik voor nu. Tot snel.